Wat is dit betekend voor de maandagmorgen? Wat ik betekend heb voor de maandagmorgen, ja. Ja, dat is lastig, Len. Ja, ik heb natuurlijk met zo'n camera al die jaren liggen knobbelen een beetje. Hè. Dus de mensen die zo gek zijn geweest om die slechte ideeën van ons, om door in te figureren, die heb ik toch wel op de gevoelige plaat gelegd. Dus, dat is iets wat ik gedaan heb. Ja, vervolgens natuurlijk ook de beelden die geschoten zijn. Ja, die heb ik gemonteerd. Dus dat is een rol die ik vertolkt heb. En dat was nog een uitdaging, kan ik zeggen. Want het was slecht materiaal. Er moest er toch iets van maken. Daar had ik wel een kluif aan, moet ik zeggen. Dat was moeilijk. Maar er zijn toch leuke beelden uitgekomen. En van hoe een slecht idee toch iets maken, dat is leuk. En misschien is het dan toch nog wel het ergste dat ik zelf ook aan die idee aan B heb gedragen, zeg maar. Ja, dat is, als ik er nou zo even van nadenk, misschien nog wel het ernstigste. Maar goed, wat heeft ze dan betekend? Een beetje filmen, een beetje monteren, een beetje flauwe grappen erin gooien. Nou ik er zo even van nadenk, toch wel standbeeldje Vullingsplein, denk ik. Pieks op alle jaren, wat is dan een van de meest memorabele momenten die ze bij de maandagmorgen heeft gezien of heeft meegemaakt? Meest memorabel. Meest controversieel, als ik het zo mag zeggen. Dat was dat dan toch wel, denk ik, Ster in de Roet. Waarbij ze tegen kunt vragen van, ken dat? Ken dat eigenlijk? Het ken eigenlijk niet. Hebben we het uitgevoerd? Ja, we hebben het uitgevoerd. Dus uiteindelijk ken het ook gewoon. Het staat er nog altijd op. Maar dat was niet het beste, natuurlijk. Het was niet het beste filmpje. Als ik denk van wat was nou het mooiste jaar, wat zou het echt gouden zijn, dan was het wel het jaar van station Grubbevos. Dat was volgens mij in 2017. Dat zou het gewoon gouden zijn. Het buengedeelte, de filmpjes, de afwisseling door mij. Dat was echt top. Zeker de dag en het filmpje met Bas en Hariaan. Dat is toch een beetje jeugdsentiment die we uitgevoerd hebben. Met heel veel flauwe dingen erin. Schitterend. Schitterend. Project vlot te trekken in samenspraak met de betrokken provincies. Hop, bouwen die handen op. Wat is die eigen mooiste herinnering aan de maandagmorgen? Mijn eigen mooiste herinnering aan de maandagmorgen. Dat is denk ik wel met de show Now or Never was dat. Dat zijn dus mensen die een bepaalde angsten moeten overwinnen. En dat was Jan van Rens. Die had toen nog nooit met zijn kleinzoon gezwommen, want hij durfde niet te zwemmen, Jan van Rens. Dus hadden we geregeld dat we een horst naar het zwembad kosten. En hebben Jan er zwemles gegeven, inclusief zwembandjes en alles. En op een gegeven moment kwam daar zijn kleinzoon dan aangelopen. En dat was echt
super grappig, maar ook best een beetje ontroerend op dat moment dat hij voor het eerst ging zwemmen met zijn kleinzoon. Dat vond ik, ja, dat is me altijd bijgebleven. Als je terugkijkt op alle jaren, wat is een van de meest memorabele momenten die ze bij de Mondagmorgen heeft gezien of meegemaakt is? De filmpjes en alles, dat waren allemaal hele leuke dingen. We hebben toen ook nog een ganse ijskraan hadden we voor mensen met hoogtevrees voor het gemeentehuis hebben gedaan. Maar ik denk eigenlijk het meest memorabele moment wat ik mee heb gemaakt is denk ik wel dat, en dat was, als ik me niet vergis, All You Need Is Love hebben we gedaan. En toen waren de show eigenlijk afgelopen. Ik weet niet meer voor All You Need Is Love Now or Never. Maar de show afgelopen en toen onderbrook Twan onderbrook mij. Van ja René, ja moet ik even onderbreken. En toen kwam Lilian dus met een huwelijksaanzoek voor mij. Tijdens de show en toen, nou ja. Dus vroeg hij of ik met haar wil trouwen. Dus ja, ik heb ja gezegd. En toen heb ik aan plan publiek ook verteld waarom ik haar nog niet gevraagd had. En ja, dat was wel een hele grappige anekdote. Ik had het gans voorbereid in Mexico, maar is er allemaal niet van gekomen. Maar toen kon Lilian zich ineens herinneren waarom ik toen zo boos was in Mexico en haar niet gevraagd had. Maar, dus dat is eigenlijk ja, een van de dingen die me gewoon echt bij is gebleven. Ja. Nou, ik heb ja gezegd en uiteraard meen ik dat van harte. En we waren ook in Mexico op vakantie. Ik kan niet dat nou wel zeggen. Toen gingen we naar zo'n hele hoge piramide. En daar heb ik me heel erg op verheugd. Maar zoals in elke relatie, nog wel eens wat ruzietjes voor. Ik had het gans gepland, bovenop de piramide, en toen ik vroeg of ze met mij wil trouwen. Maar ik kan niet vertellen dat ik op dat moment zo giftig werd. Dat ik gewoon moet geven het niks voor. Toen door tijd was er natuurlijk van alles op de bühne te beleven en minder in beeld. Maar het doel van dat gebeuren van die commissie is altijd hetzelfde. Samen in een ochtend lachen. Zo, dat was het verhaal van 33 jaar Mondagmorgen. Dat is wel een lang verhaal, opa G. Is er ook een kortere versie van? Dat is er zeker, maar dat kunnen ze beter zelf vertellen. Opa G, Ja, ik heb in een boek gepoept. Morgen, Mondagmorgen. Ja, zo. De Mondagmorgen maken locals weinig geld. Dat is voor Pietje en voor Grietje en voor weer maar van hel. Begonnen waar we dat maar kennen en altijd op verzoek. En als ik zinnen mensen te lachen of ze nimmer lang op zoek. Bij ons is het leuk.
ja, schudt en SRV geliefd. De prinsessen van de GMV, verdikt door die genten. En serieus is het voor ons niet mee, want girls just wanna have fun. Mondagmorgen, gisteren was het ook al fijn. Vandaag ging samen met een kater, lekker liegen met iedereen. En bijzonder is dat zeker, maar het eist ook zien tol. Een pilsje rond de klok van 11, met paracetamol. Mol, mol, mol. Ja la la la, ja la la la. Ja la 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 ja la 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 ja la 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 ja la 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 ja la